Op 1 juni is het 100 jaar geleden dat het retraitehuis aan de Volkosseweg in Uden werd gebouwd. Duizenden vrouwen en meisjes die gingen hier op retraite. Maar wat is nu op retraite gaan? Voordat u hierover uitleg krijgt, gaat Adriaan Sanders eerst in op de noodzaak van twee verbouwingen. Ja, dames en heren, in 1913 begon men dus hier met zowel noviciaat als ook met retraitehuis. En we kunnen zeggen, het werd een groot succes. We zien dat in die periode binnen de kortste keren elke ruimte gebruikt werd. Nee, het was nog veel erger, men kwam ruimte tekort. En op dat moment zegt men dan ook, luister, we moeten gaan uitbreiden. En waar realiseerde men dan die uitbreiding? Men realiseerde die uitbreiding langs de Volkosseweg. Ik loop met u daar nu naartoe. We zien hier heel nadrukkelijk dat deze vleugel werd bijgebouwd. Dat is de vleugel dus die langs de Volkosseweg ligt. En men deed nog een andere zaak. Men verplaatste ook de hoofdingang. U weet wel, ik heb er vorige keer over gesproken. Die verplaatste men naar langs de Volkosseweg. En die kwam hier. Dit was de hoofdingang. U ziet dat niet meer helemaal, want bij de verbouwing die deze eeuw heeft plaatsgevonden, heeft men hier de trappen en dijken weggehaald. Maar in de vorm van een foto kunnen we u dat wel laten zien en die ziet u nu. We hebben net de verbouwing van 1923 achter de rug. Maar het retraitehuis groeit verder uit. Retraites worden steeds populairder en men heeft weer ruimtegebrek. Ja, dames en heren, er moet iets aan gebeuren en men besluit tot het bouwen van een derde vleugel. Ik sta hier aan de rand van die eerste vleugel, u weet wel het 1913. En ik ga met u nu de hoek om en daar gaan we kijken waar men de derde vleugel gaat bouwen. En u ziet dat hier een volledig nieuwe vleugel werd neergezet. Een vleugel die dus inderdaad in 1931 gebouwd is. En nu had men op een gegeven ogenblik heel veel kamers. Nu had men genoeg kamers om inderdaad de mensen die retraite kwamen houden, om die te huisvesten. En daarmee was voor de oorlog de hele bouw van het retraitehuis compleet. En nu de hele bouw van het retraitehuis compleet is, kan zuster Mechtruud over de retraites gaan vertellen. Zuster Mechtruud, we zitten hier weer bij een trap. En dat is ook een belangrijke trap, want hier zijn duizenden mensen zijn hier naar beneden gegaan. Ja. Die trap, als die kon vertellen, dan kon hij over heel wat voetstappen vertellen. Want als de mensen binnenkwamen, en de meesten kwamen toch met heel mooi weer binnen, dan was het eerste wat ze deden, de deur open en lekker even de tuin ingaan. En de mensen die binnenkwamen, dat waren retraitanten? Het waren retraitanten allemaal, ja. De meesten waren allemaal retraitanten. Waar kwamen ze vandaan? Die kwamen uit heel Nederland. Ze kwamen van Maastricht tot Purmerend, van de Helder tot Limburg toe. Uit alle delen van het land kwamen ze. Ja, en ze kwamen hier op retraite. Maar legt u nou eens uit wat retraite is? Ja, retraite, het is eigenlijk een Frans woord en dat betekent eigenlijk afzondering. Dus de mensen kwamen hier om een stukje zingeving aan hun leven te geven. Hun kijken wat het leven biedt. Hoe kunnen we er weer tegenaan als we weer in ons eigen leven zijn? Hoe sta ik in het leven? Een stukje zingeving in het leven door gebed, door meditatie, door stilte, door genieten van de mooie tuin. Het was allemaal bij elkaar. Het was een combinatie van vele dingen die een retraite waardevol in hun leven maakten. En dat was iets typisch Rooms-Katholieks, dat kunnen we wel zeggen. Dat was zeker. Het was een echt Rooms-Katholiek verschijnsel. We hadden losse dagen, zal ik maar zeggen, enkele dagen, moederdagen noemden wij dat. En voor de KBO en voor het vrouwengilde. Maar de meeste retraites waren ook collectieve retraites bij, dus dames uit Amsterdam en uit Rotterdam en uit Arnhem. Maar de meeste kwamen toch uit het verschillende plaatsen uit het land. En die kwamen dan voor 3, 4, 5, 6 dagen hier. En die hadden dan in gebed en in stilte.
brachten die hun dagen door. Zo was de eerste opzet van de retraite. Maar na verloop van tijd, de tijd bracht veranderingen mee. Dus wij moesten ook aanpassen met de vorm van retraites. En die werden toen meer, eerst was het een individueel gebeuren, maar toen werd het meer een sociaal gebeuren. Dus dat ze hun levensverhaal uitwisselen. Er was altijd een priester bij die een paar keer per dag een conferentie hield. Daar konden ze natuurlijk ook hun problemen bij kwijt. Maar ook het samen zijn onder elkaar, het samen delen van lief en leed en van hun leven van alle dag. Dat kon je zien dat de mensen dat goed deed. Want ze gingen altijd weer zo dankbaar en blij naar huis toe. En er was iets gebeurd met die mensen, konden wij echt merken. En de mensen die bleven hier ook slapen natuurlijk. Ja. Was er plaats voor? We hadden 80 kamers. Maar naderhand is het huis verbouwd en toen kwamen er 40 kamers vrij. Maar dat was voor de Tweede Wereldoorlog, hebben we heel veel gasten gehad. De 100.000ste was in 1951. En tot aan met de Tweede Oorlog zijn er heel veel retraites geweest en volle retraites. Zo van 80, 90 mensen soms. De kentering die kwam zo in de 60e jaren. Toen kwam de kentering. Er waren nog retraites, maar wij zagen toch dat het minder werd. En toen was er in Baaksum, dat is ons moederhuis, daar was een provinciaal kapittel. En daar werd gedachten geopperd. We moeten ook voor onze ouderzusters voor uitkijken en voor zorgen. En toen hebben ze daar uitgekeken naar Uden. En toen zijn daar kamers vrijgekomen voor die zusters. En toen is ons retraitewerk gehalveerd van 80 naar 40 kamers. Maar ze zijn nog doorgegaan, de retraites. Tot welk jaar? Tot 1996, november 1996. Toen viel het doek voor het retraitehuis. En dat vond u jammer? Ik vond dat heel erg jammer. Het was een stuk levenswerk. En we waren een teamwork bij ons. Het was een goede keuken. En de zusters die de kamers schoonmaakten. En de zuster die het orgel speelde. En iedere zuster droeg bij aan het retraitewerk. Ieder had zijn eigen inbreng. Of door het bed, of door belangstelling, of door het werk zelf. En natuurlijk was het een gemis. Een heel groot gemis. Maar het ideaal en de boodschap van ons huis, die is gebleven. En dat is om dicht bij de mensen te blijven staan, hun nabij te zijn in het materiële en ook het lichamelijke. En ook om altijd gastvrij te zijn. En ook in ons gebed. Dat is natuurlijk een van de grondbeginselen van het werk geweest. Het gebed tot God via de Heilige Geest. Maar hoe zag het leven er in het retraitehuis uit? Dat vragen we in de volgende aflevering aan een van de zusters. Zuster Adolorata, en dan komt u in Uden terecht en dan gaat u hier de zusters de helpende hand bieden. Ja. Nou, dan heb ik daar gewoon gewerkt. Ik had gewoon de leiding op die afdeling. Er waren er ongeveer 20 zusters, denk je, die al geholpen moesten worden. Maar dat werd elke keer meer en meer, hè. En daar stierven we er. Zo in die tijd dat ik geweest ben hier, 11 jaar, zijn er 25 gestorven. Zo, die zijn hier ook op dat kerkhof. Ja, lief en leed, dat doet natuurlijk pijn. Ja, zeker, dat mis je hoor. Ik ben er ook altijd dat laatste ogenblik bij geweest, totdat ze stierven. Ik heb nooit alleen gelaten, s'nachts ook niet. Want ja, weet je, er was ook nog niet zoveel geld. Je moest ook maar klaar zien te komen. Zo, ik deed de day en de nacht deed ik dat. Dat gaat makkelijk, weet je wel. Tenminste, ik was het gewend, 's nachts werken, overdag werken.